Eu televidentes de nossa TV, nós primitivo e nós cumprimos. Até nós trobamos na outro espetáculo, caminha nós profissional junto com outro profissional, é bem que trobamos em área de buceo, tá por uma modo de topa, é travel trade, mas também com é turista, é potencial diver, que tá dive rond parte do mundo, incluso no próprio lugar, nós na Houten, Holanda, e disse que rato nós também será conheci damita, senhora mais simpática, Judy Corsou, pero que trata de conversar ainda na que dá para não dive na Holanda, na Enschede, e não botar mira competência canadrenta. Coisa está seguro, é competência tá competência que está abrindo caminho na nova para sobra, onde nós competência não tá qua, tá de Red Sea, Road Sea, na Egipto, pero a situação instabile agora que não caminho turista não está safe na Egipto, tá pone que não lo opta para bypassar na vacação e não seguir no vai dive. Sa kita abrir oportunidade, não bisa de ene são dood, de andere são brood. Sa kita oportunidade para corso enfatizar que não somente para dive, nós estamos duchende, nós está duchende e também nós em um lugar tranquilo. Importante tá para nós mostrar hospitalidade e mostrar que nós não está se decisão de nenhuma pessoa e é coisa de nós contra não holandês, chinês, francês, nós não stop com ele. Nós estamos ajudando de corso e tu rende tá bom mini e nós também mira nossa competência de ação. Nós vamos mirar outro unidade de corso, dive de corso está muito bom, mas se dilante posicionar tem mais hora também boneiro. Se nós vamos stand de boneiro, bom visitar, estrategicamente poner com color, com nota blow. Esse sempre que você paga bom tino ave, Chilito lo ajuda nós para nós que sei, com esse tipo de flanel por lo general de tour divers está blow. Então, estão que saber a começar usa outro color de flanel, por exemplo, se tu estás usando oranha, Lanzarote usando coraco preto, e corso lo pode over na of blanco of turquoise, anche de par de lugar também que está posicionando que color blanco, quer dizer, que está pendiente, nós TV, a la carga, equipo profissional, Giovanni, Chilito, Tico, de vez em quando Raymond a dar-nos, nós a veces trobe palum bastante duro, ela bula pipa de Brussel, você dita de reunião, nós comandamos, pero aventa ni com o telefone, nós está Houten, van de sua casa. Quer dizer, saludo aí na Holanda, na Utrecht, para nosso amigo Raymond Labat. A tu Gilito com um smile assim na grande atrás. Mas se o Gilito bom, vem ambiente turístico, passou a perder, e está em contato, meia hora. Quer dizer, nós vamos que stand de corso, Gilito. O costo publica que stand de corso está stand, que toca tem hook, que está permitir, uma que não está bira, não está dando dinheiro. Toch me gosta com boneiro que é stretch largo aqui dor de câmbio e colo penca aqui tá logra para quantidade de gente nós vamos pensar com boneiro sempre de forma consistente que dá posicionar mesmo como isla caminho diving tá top diving e não tem top diving também pero corso também que se queda pendiente então você não quanto gente tá para na stand de boneiro também volto vira para na stand de boneiro e não está parar, como não tem stretch de mais ou menos 15 para 20 metros, não tem suficiente personal que a taxa é potencial diver de manhã seca não. Vamos ver mais acerca da entrevista. Oké, Lions Dive aanwezig hier in Houten. We hebben met ons Robin. Robin, gaat u als toekomstige duiker op Curaçao uitnodigen om niet alleen maar Curaçao uit te kiezen, maar ook Lions Dive? Robin. Nou, kom allemaal naar het gezelligste en leukste hotel, het duikhotel van Curaçao. Er is van alles te doen, het is heel divers. Het is niet alleen voor duikers, maar ook voor gezinnen. Voor gezinnen is het ideaal. Mooi huisrif, mooie duiken, goede duikschool. Dus kom allemaal naar Lions Dive Beach Resort Curaçao. Ja, en het is betaalbaar? Dat is heel betaalbaar hoor. Vooral met de Duikvaker Special. We doen pakketten met de duikschool, dus het is heel goed betaalbaar. Een heel belangrijke vraag. Egypte is onze grootste concurrent. Maar in deze dagen, de onstabiele situatie, geeft ons een voordeel? Met Egypte? Ja, dat geeft zeker een voordeel. Er zijn een hoop mensen die naar Egypte gaan en nu niet meer kunnen. Dus Curaçao is een prima duikeiland. Dus, We zijn gisteren niet geweest, maar laat ons een beetje van de proeven van de mensen die bij jou langs zijn gekomen. Wat willen ze, wat zoeken ze?
Ja, ze zoeken leuk, makkelijk duiken. Op Curaçao is het heel leuk en makkelijk duiken, want veel kan duiken, lekker warm water, goed zicht, weinig stromingen. Dus dat is wat de mensen zoeken en mooi weer natuurlijk. En jij woont in Curaçao? Nee, ik woon in Amsterdam. Hoe kom je aan dat rode kleur? Ben je pas op vakantie geweest? Ja, mijn vader woont op Curaçao, dus ik ben er 3 dagen geleden ben ik teruggekomen uit Curaçao. Eigenlijk heb je dat rood tintje om ons een beetje jaloers te maken. Ja, inderdaad. Dat komt. Oké, succes dan. Hè? Ja, dankjewel. Ok, wat mira? Nós blanco, Robin tá bonita, bruin, cora. Sudah tá bibo na corsal. Ja, de modo assim. Waku amo bruin aqui. Ah? Blanco. Tora para nós vai corsal. Solo. Você nem fala de solo. Agora nós temos junto conosco. Só para mic over. Gelito, Giovanni, dalbai. Que bom que tem. No, eu não me dan mira, mas dia me não vem entrar câmera. Ave tico aprovechar trove. Ni di landi câmera tampoco. Ana, mi también que anda partiendo un bolo di con tipo boleta. Boli Cachepede. Entonces ese bolo di Cachau, não, nós dois de Cachau. sì, nanta chiquito. Bom, nós estamos doendo como voorproefje para toeristen en também aqui na busca informação na stand de Cachau, para doen een beetje een voorproefje die kiko nós dois de Cachau die niet oferecen. Dus zeg je dan onde coisa não ninguém purva seguro na baia. Sowieso, na Cachau is aqui um bolo mas é popular maneira mensen kan je bisa, en dus hele onder andere para casamento, etc. inanang. Dus eu rei na posso na banha proeba tiki di com Cachau su comida da su smaak nang ta por mego na baia na mes. Que mais Cachau para oferecer nos turistas não? Bom, diversidade hobby grande, actually. Hangt ervan af. Kiko boke como turista para bij como vakantie eigenlijk. Curaçao oferece diversidade hobby grande, no? Botanya henen anko que bij Curaçao para budget mais chiquito. Não po huur appartement in na Curaçao, não po huur auto, não po assim van alles en nog wat para redelijke prijs. Maar botanya henen anko que bij mais riba vakantie maar lujo, no? Que men tu costa guardo reglapa nang, que men Curaçao biedt aan hobby diferente ja, een product hobby breed eigenlijk, no? Dus voor mannen die zijn Hollandees, voor ieder wat wils. Dan moet je papja. Que men die aceita mita querer lo que distinguir Curaçao também voor die otro isla nang Cuba, Bonaire, Aruba, etc. So tour isla ting nang charme naturalmente. Pero mita querer Curaçao tem diversidade hobby grande, dingen sentido aí. Oké, nou, succes, no, éxito. Okay. Agora aqui, Louis Apartments. All West Apartments. So bij banden aan bij Wak. Dan ons entrevistar Louis. Depois estou bem back. Aqui não. Então depois nós bij Wak pa. Nós estou bij back zeg. Nós estou bem back. Nós estou bem back zeg je. Eta corta nossa orelha. Nós estou bem back pa mo. Eta corta nossa. Eu estou vendendo Holanda, dilante Curaçao, Porto. Pa mira, competência formal. Ok, nós aqui tu vai para na stand de Curaçao. Nós para agora que na representante na de All West Apartments. Vai que nós vai ter nele na que com na timpa é turista na. A mesma pipa na Holanda na Eindhoven. Pero ja, encantado com Curaçao. Não gosto Curaçao mundo. Você vai lá com nata bem de Curaçao. En de transfer van de luchthaven naar de Westpunt voor €450 per persoon. Daar komt de vlucht nog bij. Het is €500-600 per persoon. Ja, dan heeft u alle mogelijkheid om te gaan doen en te laten doen. Wat heb je in april? Wat wij willen. Ik zag geen andere reclame maken voor andere dingen. Ja, wat is het andere alternatief dan? Bij de duikschool waar wij bij duiken, Ja? die baas daarvan, die heeft een huis op Bonaire. Oké. En die heeft gezegd, nou, anders dan... Ja, dus daar kunnen we ook Heb je altijd alleen maar uitwijken. Ja, Bonaire is prachtig, een leuk eiland, maar het is wel heel klein. Het is eigenlijk een beetje een dorp. Maar dan gaan wij er dan puur heen, want daar nu op Curaçao hebben we ook gewoon heel andere dingen gedaan. En dat is gewoon heel erg leuk. Ik kan me voorstellen, als u daar dan in dat huis kunt, dan is dat net weer kostentechnisch misschien wat interessant. Hè? Maar misschien wilden we gewoon het liefst gewoon toch in maart. Ja, we hebben natuurlijk toch vrij. En wij werken allebei samen op een sportschool, dus die zijn andere mensen al geregeld die van ons invallen. Dus
Ja. Zal ik gewoon wat informatie voor u bij elkaar hebben, dat u het in ieder geval mee kunt nemen en misschien voor volgend jaar of voor het eind van het jaar kunt bekijken. Hieronder staat een e-mailadres. Kunt u gewoon rechtstreeks naar mailen in het Nederlands om te kijken wat de beschikbaarheid is in de periode dat u zou willen gaan. En dan kunt u dat op tijd gaan regelen en gaan vastleggen. De appartementen liggen op het mooiste stukje van het eiland, het westelijk gedeelte. Voor duikers is dat ook echt wel het mooiste plekje om te vertoeven. Een mooi huisje voor de appartementen. Ja, met Playa Kalki. Ja, Alice in Wonderland is zit in de top 10 van duikstekken. Dit kunt u meenemen. Dit is een boekje met algemene informatie wat er te zien is op Curaçao. En ik zal ook de plattegrond erbij doen. Dat is deze kaart. Dan heeft u eventjes voor de oriëntatie. En willen jullie een keyboard meenemen? Wil jij een keyboard? Misschien altijd handig, hè? Alsjeblieft, hè? Mag ik u een vraag stellen? Bent u van plan dit jaar naar Curaçao te gaan of in de buurt te komen? Nou, Kom eens mee naar mij toe. ik ben in september op Curaçao geweest. In september ben ik op Curaçao geweest en wij zouden dus nu eigenlijk in maart naar Egypte gaan. Dat is geboekt, maar ja, dat hebben we vrijdag bericht gehad dat dat gecanceld is. Dus we zijn eigenlijk een beetje op zoek naar iets anders, naar een ander alternatief natuurlijk. En u heeft al gedoken in Curaçao? Ja. Dus Curaçao kan een alternatief worden. Ik heb gehoord dat jullie familie of kennissen hebben in Bonaire. Dat klopt. Kennissen, ja. Iemand die heeft daar een huis. Dus dat zou, ja. Wat zou de doorslaggevende factor zijn opdat iemand beslist nu geen Egypte, maar Curaçao? Geld even. Ja. Is het zoveel duurder? Nou, weet je, zij is mijn dochter. Ik betaal dit dus voor haar. En mijn man is nu op het ogenblik met mijn zoon, zit hij ergens anders. Die zit op wintersport. En wij hebben altijd wij gaan altijd met z'n tweeën elk jaar naar Egypte. We hebben verleden jaar ons duikbrevet pas gehaald, dus we duiken nog niet zo heel erg lang. Dus dit was voor ons voor het eerst dat we echt in Egypte gingen duiken. Zitten jullie op een duikschool? Ja, in Zeist. Wat is de interesse bij de duikscholen? Want Nederland probeert zich ook op de kaart te stellen. Nederland, we hadden het niet verwacht, maar Nederland is een heel mooi duiker. Ja. Toen wij ons duikbrevet gingen halen, hadden we zoiets van Nederland, onze eerste buitenduikers zullen in Nederland zijn, maar verder zullen we nooit in Nederland duiken, maar we zijn echt verkocht. Ja. We hopen jullie dit jaar op Curaçao tegen te kunnen komen. We gaan zeer zeker terug, want het was echt gewoon heel relaxed eigenlijk. Ook de mensen, alles. En heel lief zijn voor mama. Ja, dat doe ik zeker. Anders betaal ik niks, hè? Oké, succes, hè. Dankjewel. De televidentes in Samira. Egypte, takaya voor en Ayaki. De ene zijn dood is de andere zijn dood. Tanos in Drenthe, fuertemente wordt Ibiza. Egypte no, Curaçao sí. Egypte problema, Curaçao no. Quer decir, está se dolor, pero está sendo um mercado que está funcionando. Para sobra, ora vai buraco de mercado, botin estrica, mas ora sim. E onde quando nós ainda está, Egypte, está onde nós concorrência mais grande. A duik na Rode Zee, Keremi, eta hopi bonita. Então, eta tijdelijk uitgeschakeld, Bampura Modi en Turen aqui, bem Curaçao. Queridos televidentes, Louis está tinsuen en ang ya pasamos a conversar con persona que trape na Alemania y la papia ku bosna na televisie y también que alemana. Vandaag komen we Celeste tegen. Celeste is ook bij Louis geweest en vertegenwoordigt vandaag in de divebeurs hier in Houten All West Apartments. De toerist die kijkt, mogelijke toerist, mogelijke diver. Hier is de camera, nodig hun uit om naar Curaçao te komen, maar speciaal bij Louis, mijn vriend. Waarom moet je naar de Westpunt komen? Omdat het mooiste stukje is op het eiland. Een ondergaande zon, een prachtig huisreef voor de deur en heerlijke appartementen waar je een prima vakantie kunt hebben. Nu hebben we een goede kans dat Egypte eventjes uitgeschakeld wordt, of niet? Ja, zeker. We hebben hier veel mensen die niet naar Egypte kunnen de komende tijd en dus vragen naar alternatieven. Ja, Curaçao ligt natuurlijk voor de hand. Het is prima te bereizen vanuit Amsterdam. Directe vlucht naar Willemstad. En ja, het eiland verder is een heerlijk vakantieeiland. Ja, en de ene zijn dood is de andere zijn brood. En we zijn professionals. Denk je niet dat we harder moeten inzetten op de stabiliteit in Curaçao en de vriendelijkheid. En dat nu de keuze gemaakt
moet en kan worden naar Curaçao? Jazeker, dat is natuurlijk heel belangrijk om dat te benadrukken. Het is een eiland wat voor de Nederlander heel gemakkelijk is. De taal is hetzelfde, we worden verstaan, je hoeft geen vreemde taal te spreken. De mensen zijn vriendelijk en attent, het eten is heerlijk, het duiken is helemaal super. Ik denk nog wel mooier als in Egypte. Het voordeel is dat je veel kantduikplekken hebt, dus je hoeft niet met de boot mee. Ja, kortom, het ideale vakantiebestemming. Ja, en dat is een belangrijk punt. Hè. Je hoeft niet per se met de boot mee. En je kan heel veel rondom het duiken doen. Absoluut. Je hebt naast duiken heb je de grotten van Hato, de farm met de grote vogels. Ik ben even de naam kwijt. De ostrich. Die ja, kun je ook lekker Geen eten. ooievaars. Een stukje cultureel, hè? De synagoge om te bezoeken, de Pontjesbrug niet te vergeten. Ja, de kade met de pittoreske huisjes. Ja, het is super. En dat er nieuwe concurrenten opstaan. Voor ons staat Nederland, Enschede. Die positioneert zich ook heel hard. Hebben jullie in Nederland gedoken? Ja, wij hebben ook in Nederland gedoken. En blijkt ook mooi te zijn? Nederland duiken is ook heel mooi, maar ook heel koud. En je moet daar een pak aan wat niet zo fijn is als een shorty in het lekkere warme water van Curaçao. Oké, dus ondanks het feit dat je in Nederland lekker kunt duiken, maar het is koud en met een pak. En Curaçao? Lekker met een shorty en gewoon direct het water in, is helemaal top. En dat is onze niche. Direct, fris, in de zon, direct suntan en dan genieten. Ik ben het helemaal met je eens. Oké, dankjewel en succes. Ja, gaat zeker lukken, dank je. In naam van Mira, berda taco concorrência na talanta parata, botini sakwata na buraco. Ulanda, porti qual lugar bonito que tem. Botini corre bem no lugar, tomar o tempo. Botini bici é pack necessário, tomar o tempo. E finalmente tá água frio. Tem ficar, botar limitar, hora boca bi duik, botini bem banha, den água caliente. Não, não só botar drumi den solo, lanta den solo duik den água. E se boquer botar bici pack, se boquer botar bici pack fini, depende quanto vier botar duik. Se botar duik 2 vier per dia, tur dia, tá bom para botar pack toch, para proteger, para pôr duik, ainda mais placentero, mas não é necessário. Quer dizer, queridos televidentes, nós temos posição mais clave aqui na Houten, Dive Curaçao. Nós temos que enfatizar isso aqui, op forte. Queda pendiente, traz câmera, Chilito Riley, um amigo da Biracina grande, hora de dominar o cenário. Nós temos Giovanni Jones conosco, Ava Certo Cai, Tico Voz na bordo. Talvez na maneira para pensar, nós temos a tour caminho, nós na duikbeurs na Houten. Onde nós Gabriel neste ano de Curaçao. Gabriel, qual dia anda baiano? Well, el día anda baiano tremendo. E beurs a começar ayer, anto hopiende que mi mes não verwacht tanto ainda se nada bem na stand de Curaçao, anto mi não tinha de queja. E tipo de ende nango da baiano que te interesse nango nanda tuma? Well, tem diferente tipo de ende baiano. Tiene que nunca não bem Curaçao que tá vindo agora aqui na e-beurs que tá vindo no stand ando tiene também que chega bem by Curaçao diferente be também tá vindo que informação para sobre nante hopi gana de volver by ando tem na especial que tá gericht riba documento so também que echt vindo que se na para wak informação para so na nossa seguro una nan que vai ainda ando nossa por de mostrar nan que cultura Curaçao tem de oferecer na documento e em geral também. Mirando a posição de Islango da concorrer com Curaçao, como se na mira a equipe Curaçao tem o assunto de dai? Well, a mim te quer que sempre tem competidor não, pero nós depende com nós mesmos posicionar nós mesmos, com que nós mostrar que nós temos de oferecer, nós podemos ganhar, mas se é para bem Curaçao e mostrar que nós temos de oferecer para sobre, bijvoorbeeld, nós temos competidor não, como Bonaire, Egipto, é diferente. Tudo é que é para bem na lugar, pero tá com mostrar que nós temos liberdade, que nós temos documento de oferecer, pero nós temos mais que documento também, nós temos caminhar de bairro, a maneira, nos parque nacional, nos cultura, and ora vamos mostrar esse era dona na mais treco que vai para o lugar. Então, com outra palavra, nós temos diversidade na coisa que nós podemos oferecer, e esse aí da pone que não tem os coisas para Curaçao. Aham, sim. Pensei, mas ele é uma Curaçao real difference. Ok, vou ter a oportunidade agora aqui de lá de câmera, invitar ele para vir Curaçao e ver se não que coisa específica que o Curaçao lo tem para dona. Ok. Bom, tu rende que estou querendo, me quer invitar você a vir Curaçao, para sobre nós na Curaçao, nós temos cultura, nós está indo na caliente
que sirve, outro na imustra, outro na kiko tu nos indi oferecer. Nós tem diferente lugar para duik, para landa, nós lá mananta gewoon echt algo apart. Anto nós ja, eigenlijk turcos. Misa una pa kumisa, nós tem tanto coisa assim na atividade andias na Curaçao que gewoon echt não vou mencionar na tour. Ok, televidente, maneira você me tem de Gabriel, Curaçao tem hoop diversidade para coisas e tava mesmo bai e boa luta não é hora, pero me dá garantia sabe que no momento que você chega, você de dinâmica gente, depois de rato, você busca la mão, blow, douche, então tão coisa inolvidável que manco desde já vai Curaçao vai teste, então bem conta nós e nós TV para nós conseguir promover nós Curaçao e nós isla não. Televidente, na maneira você me sabe nós TV de Turca Minda. Na duikbeurs AW aqui na Houten. Onde que nós Ingrid die Atlantis Apartments Curaçao que oferece também viagem aan die duik voor Curaçao. Ingrid, hoe is de beurs tot nu toe verlopen? Nou, die gaat heel goed. We hebben momenteel een hoop mensen die geïnteresseerd zijn om naar het eiland te komen. En daardoor kunnen we het eiland weer mooi neerzetten. Dus het gaat heel goed. Wat zijn de specifieke vragen waar de mensen bij u terechtkomen? Ze willen graag weten natuurlijk wat de duikmogelijkheden zijn op het eiland. Dat is heel belangrijk op een duikbeurs, lijkt me logisch. En voor de rest willen ze natuurlijk ook graag weten wat het eiland verder nog te bieden heeft. Concurrentie op dit gebied, zijn er op dit moment veel? Hier op er zijn natuurlijk heel veel bestemmingen op de beurs. En dat betekent dat je daar natuurlijk wel positief tegenaf moet gaan steken. Om de mensen hier naar Curaçao te gaan krijgen. En dat we daar weer leuke duikers van in de wereld hebben. Wat kunnen Atlantis Apartments de mensen aanbieden op het moment dat ze op Curaçao komen? Wij hebben een kleinschalig appartementencomplex in Marie Pompoen. Dus dicht bij het centrum van Willemstad, Punda. En daar kunnen wij zowel duikvakanties aanbieden, maar ook gewoon voor mensen die niet duiken. Nou, u staat nu voor het camera van NOS TV. U krijgt de gelegenheid om de mensen dus enthousiast te maken om naar Curaçao te komen. En zeker naar Atlantis Dive Curaçao. Nou, kijk. Atlantis ligt heel centraal op het eiland, waardoor het hartstikke leuk is om daar naartoe te komen. Je kan heel makkelijk naar de stad toe, je kan lekker naar de stranden toe. Wat wil je nog meer? Alles zit direct aan zee. In zee kan er gelijk gezwommen, gedoken, gesnorkeld worden. Dus alles is mogelijk daar. Nou, dan wensen jullie heel veel succes. En op het moment dat wij ook op Curaçao zullen zijn, zullen we zeker een kijkje komen nemen bij jullie. Nou, dat lijkt me heel erg leuk. Ik zie er naar uit om jullie te verwelkomen op het eiland en te laten zien hoe mooi het bij ons is. Oké, dank u wel. Succes. Ja, kijkers, zoals jullie weten, we staan vandaag hier op de duikbeurs in Houten. Samen met ons Gerrit, hier bij het stand van Curaçao. Hoe gaat de beurs tot nu toe? Nou, we zijn wel positief over het beurs. In principe zijn er redelijk veel bezoekers. Het is best druk. Wat heel mooi is eigenlijk dat mensen dus op zo'n beurs dan echt met gerichte vragen komen van Curaçao. Of over duiken of over het eiland zelf. En vaak vragen ze dan ook bijvoorbeeld wat het verschil is bijvoorbeeld tussen Bonaire en Curaçao en Aruba, et cetera. Dus ik ben er zeker positief over. Wat zijn de vragen waar je mee te maken hebt, wat de mensen specifiek willen weten over de eilanden? Om heel beknopt even te zijn, ze zeggen gewoon van, waarom zou ik naar Curaçao moeten? Waarom zou ik dan niet naar Bonaire moeten gaan of naar Aruba? En uiteindelijk is er maar één antwoord. Gewoon, kijk. Het hangt van het persoon af in principe, weet je, wat je wil eigenlijk. Curaçao biedt gewoon heel veel diversiteit aan. Dus eigenlijk iedereen kan wel wat vinden op Curaçao. Als je voor duiken naar Curaçao wil gaan, dan heb je 65 verschillende duiklocaties op Curaçao. Die zeker even mooi zijn dan die van Bonaire bijvoorbeeld. Maar je kan prima bijvoorbeeld naar Westpunt gaan op Curaçao om te rusten en gewoon te duiken. Maar je kan ook bijvoorbeeld in de stad gaan om te winkelen of naar een café te gaan. Of zelfs naar bijvoorbeeld Mambo Beach om dan uit te gaan, et cetera. Dus in die zin denk ik dat Curaçao een wat diverser eiland is. En
wat meer heeft te bieden dan de andere 2 eilanden. Maar dan zeg ik ook erbij dat de andere 2 eilanden ook prachtig zijn. Dus het is eigenlijk wat je zelf wil hebben. Maar in ieder geval biedt Curaçao de meeste diversiteit aan. Concurrentie op het duikgebied, merkt Curaçao daar heel veel van? Nou, ik denk zeker als je kijkt dat Bonaire in principe de grote duiknaam heeft. In principe iedereen die specifiek voor duiken naar een bestemming willen in het Caribisch gebied, die hebben wel eens van Bonaire gehoord, et cetera. Dus in die zin denk ik zeker dat Curaçao concurrentie heeft met Bonaire. Maar ik denk niet dat Curaçao's duikplekken heel erg onderdoen voor die van Bonaire. Dus we krijgen ook heel veel toeristen die wel eens naar Curaçao zijn gegaan en ook naar Bonaire om te duiken. En die geven gewoon aan dat Curaçao ook heel prachtig is om te duiken. En ze willen ook graag terug naar Curaçao, want ze vinden het gewoon leuk daar. Welke plek op Curaçao is een van de mooiste op dit moment om een duikje te gaan nemen? Nou, als je kijkt naar bijvoorbeeld de Caracasbaai, heb je de Tugboat. Dat is een van de hele beroemde plekken. Bij Directeursbaai schijnt het ook heel mooi te zijn. Maar dan heb je ook Rif Saint-Marie bijvoorbeeld, die ook mooi is. En hangt er vanaf ook wat je zelf wil. Hè. Je hebt de Mushroom Forest op Curaçao, et cetera. Sommigen vinden dat ook. Dus het hangt een beetje van de smaak af. Maar ik denk dat de Curaçaose onderwaterwereld ook net zo divers is als het product wat Curaçao heeft te bieden. Dus, Oké, nou, de camera is tot jouw beschikking. Nodig de gasten om naar Curaçao te komen. En wijzen ook op wat wij te bieden hebben. Oké. Nou, ik nodig jullie graag uit om naar mijn douche Curaçao te komen. Curaçao biedt jullie gewoon allerlei mogelijkheden aan. Hele mooie historie. Zoals ze zeiden, 700 gebouwen op de UNESCO Wereld Heritage List. Diversiteit, allerlei activiteiten zoals Dina Veres en Dolphin Academy, et cetera. En ik zou zeggen, kom maar naar Curaçao en maak mee de vriendelijkheid van de mensen, de lekkere eten en alles wat er te zien is op het eiland, onder en boven water. Oké, Gerrit, hartstikke bedankt. En we zullen zeker bij de volgende beurzen die misschien nog zullen volgen, jullie weer stand willen bezoeken. En in de hoop dat in die tussentijd ook meer toeristen interesse hebben getoond voor Curaçao. Dat denk ik zeker. Televisão mané bosa mestre mira, nós TV de Turcaminda, na trasi camera Gelito Riley, ando dentro banda tico voz canando com su wide angle, passaga tu portrait maneira mestre bisa, vai sa wide angle da mira pos kubo no por mira com lens chiquito, mas sai pos na da costa ni caveta. Giovanni, danke pa e passe di camera. A uno so pa Luz Garda. Luz Garda tá o Judi Terra, que tá biba na Holanda. Que tá duik tu camina, pero agora que tá promovendo Enschede duik na Holanda. Então, agora tem conversação de comigo. Amar, você é muito amar aí. Diga nem qua, ponga kens. Diga nem Giovanni, e di no. É um três câmera aí, Gilito. É tá preto. Tá mais lief. Quer dizer, als er bij Wacom Becky een entrevista com Chilito também, sa que vem em câmera, a wata que coi livre lá assim, com os guardas e banda na. Esta estilo de show assim aqui não. Bom, als er bij Wac, que com Holanda tem de oferecer. Chilito, unbelief, bang. Ok, queridos televidentes, até persona que ora tem nos dinos sa canabini, Bintopa, Judi Curaçao, Ibana Holanda. A bota de representação de Curaçao? Seguro me representar Curaçao. Vai que duik na Curaçao também? Mas je que dat Turkmina na Curaçao. Ok, agora bisami qua área bota representando aqui de Curaçao. A nós precisamos que me representar como a mim mesmo, como antiano, Ibana Holanda, por que hora como vai duik, para mim conta outro ainda cuta duik, para buscar nos isla, waar que passou, ora bombeira nos isla, bouw die água, bota começar na doen reclamação com nos isla tá, que mendi, ku bota bewonder e eiland, mas tanto ku langs riba, so não sei nada carinhoso, pero ora boa boia, bonita. Oh, tem aqui Dive World. Você anda duik na Curaçao também? Nós também com vakantie Curaçao. Está doce. Agora babing, den dive show die houten,
Wie competir con nos para adelante stand di Curaçao? Vertel. Pasobra, no? Ora que nós estamos bibando aqui na nós estamos em Curaçao, nós estamos duik na Curaçao, agora nós chega a Holanda, não na nossa cá. A BPC, mas vai começar aqui na Duivel, nós água está 24 graus, como a mim como eu Curaçao, crescendo, ik het gezelschap Antiano na Holanda, nou, toen is het de toch? Je krijgt een fantastische kans voor de camera om de mensen uit te nodigen. Met je Curaçaose charme om in Nederland te komen duiken. Voor de Curaçaose stand, wat jammer hè? Voor de Curaçaose stand, maar ik ga de oproep doen aan al onze Antillianen die allemaal duiken. Op Curaçao, met je vakantie, kom eens een keer in Nederland proberen. Het is geweldig. Binnen het water is het mooi, maar probeer het buiten water. Het is hier fantastisch om te duiken, net zo mooi als op Curaçao. De logo in het Engels is Divers doen het dieper. Ook in Nederland? Wij doen het easy. En wat vind je van mijn cameraman? Nou, ik ben een echte schat hoor. Ik ben helemaal verliefd op hem. Dat wil ik horen. Maar ik laat hem nooit meer alleen. Waarom dan niet? Ik ben een beetje jaloers. Ja, ach, je moet hem toch in zijn grenzen laten verbreiden. Toch? Je moet niet alleen achter die camera blijven. Ja, je moet ook een keer interview geven hier, toch? Oké, wil je van mij overnemen? Kom hier, kom hier. Neem van mij over. Neem even over. Neem over. Op speciaal verzoek. Oké, queridos televidentes, nós acabamos de tomar o microfone over voor nosso amigo e colega Ernesto Tico Vos. Maneira nossa relata acaba, nós na Dive World aqui na Houten. Camina nossa cana rond, doen vista de turecos precioso na Ancutin. E mais claro, canando rond, nossa topa com Juico show fantástico aqui na Anang, que também tem sua mesma onderneming aqui na Holanda. E camina met keren nós de nós TV também, lo vai traga afspraken né, de modo que nós passa vai ter vista, tem na Enschede, para nós lagar turnos queridos televidentes de nós TV, desfrutar de bonita vista que tem na Enschede. Explica-nos um pouco mais amplo, que prospera na Enschede, ora nós bem dive. Ora que você bem dive na Enschede, como nós de Juico nos gusta caliente, então aqui na dive world, sei que nós começar com o ambiente antiano. Logo tem música na antiano. Ora como vai água, não tá água frio, é água tá caliente, tem 24 graus. Junto com mim, então com tempo presença, é água tá 30 graus, mas que eu na Curaçao, tá? Well, me te quero começar que se lo vai vir é zongo de anos não. Mas agora e nós de nós TV também, tá mais interessado passar com a água por vir 24 graus. Pero queda pendiente. Nós lo vai Enschede e lo vira mais de reportagem aqui. Gelito Riley, voor de Houten, junto com Tico Vos atrás de câmera e Giovanni Jonas, que também está op de Spijbel e está junto conosco. Heel televidentes, ons op aan een stand in Bonaire, een stand Hoppie Bonita. We gaan direct over in het Nederlands. Brigitte, welkom in het programma NOS TV. Jullie hebben een fantastische stand. Jullie zetten in op Pink. Ik heb jullie ook in Utrecht gezien met de Pink-uitreiking, de prijs. Wat maakt Bonaire zo speciaal? Bonaire, het Flamingo-eiland, zoals velen ook weten. Bonaire is bekend om zijn duikbestemming. Het kantduiken, zoals wij dat noemen. Kantduiken staat bekend dus dat mensen heel makkelijk met een auto, pick-up truck, naar allerlei duikplekken kunnen. Dus het is heel makkelijk toegankelijk voor elke duiker, dus ook de beginnende duiker tot de gevorderde duiker. Dan kun je zeggen van nou ik kan duiken, maar ik wil ook met een boot. Dan hebben wij Klein Bonaire. Klein Bonaire is een heel mooi eiland beschermd door Sinapa. Sinapa is Stichting Nationale Natuurparken die onze Marine Park en ons National Park Washington Slagwaaien beschermt. Heel belangrijk voor Bonaire. En nu met jullie speciale status als aankomend gemeente van Nederland, is de interesse gegroeid? Wij zijn per 10-10-10 vorig jaar een speciale gemeente geworden van Nederland. Wat wij zien als een hele belangrijke verandering voor Bonaire en voor de mensen op Bonaire, maar ook voor de Nederlandse toerist. Wij zien het als een kans zeg maar, dat mensen naar Bonaire kunnen komen om het bijzondere stukje Nederland te onderzoeken en te ontdekken. En wij denken dat daar ook zeker veel potentie uit gaat komen. En vooral voor het gebied van natuur
opeens heeft Nederland ook flamingo toegevoegd aan de lijst van vogels die in het Koninkrijk te zien zijn, toch? Ja, dat klopt. Ja, wij hebben heel veel flamingo's op het eiland en wij staan natuurlijk ook bekend om het Flamingo-eiland. Dus wat dat betreft denken wij dat dat een heel erg toevoeging is voor Nederland. Een stukje uitbreiding van de natuur. Naast de flamingo's hebben wij een heel mooi mangrovenbos. Wat uiteraard beschermd is ook door onder andere de Ramsar sites. En wij zijn daar heel beschermend op, zuinig op. Want het is heel belangrijk voor Bonaire dat wij met z'n allen, dus ook de toerist, maar ook de lokale bevolking, dat wij dat kleine stukje, speciale stukje van Nederland beschermen en zuinig op zijn. Okay, beschrijf een beetje voor mij hoe het duikwereld beneden de koralen zijn. Want ik geloof dat het wel heel dicht in de buurt van wat in de Rode Zee te zien is. Bonaire is heel divers. We hebben 360 verschillende soorten vis. Bonaire staat vooral bekend om zijn sponsen onder water. Wat ik net eigenlijk al zei, het is onder water heel makkelijk toegankelijk. Verschillende duiken kun je maken. Het is makkelijk toegankelijk omdat Bonaire een vorm heeft van een boemerang. Waardoor de kantduiken heel makkelijk toegankelijk is. Het is vlak. Dus wat ik net al zei, heel makkelijk voor de beginnende duiker. Ook moet ik zeggen, als je zegt ik vind duiken een beetje eng, ik zou het niet willen, dan is het heel perfect voor snorkelaars. Dus als we even kijken naar de prijzen. Je hoeft geen boot te betalen om naar de duiklocatie te gaan. Je kan meerdere keren per dag duiken en elke dag. Ja. En direct van de kant, dat is wat jullie inzetten nu, vooral met de moeilijke, turbulente periode van Egypte? Ja, dat is zeker waar. En wij zijn het mooiste stukje van Nederland aan de hand geworden. En ik denk dat dat een hele mooie toegevoegde waarde is aan onze marketingstrategie. Ja, en wij zijn hartstikke trots en wensen jullie een lot of succes. Ja, oké, dank u wel. Oké, querido televidentes, in Amotamira. Nang tayin kariba eche ko nampo duik voor die kanto. Eche ko nampo duik voor die kanto, dat doen nang un ventaja grande, maar soba. Verdad, ama duik na Rode Zee, mas é bonita. Pero kiko botaya tá, botin di 30 boto, que se hinter movida pabo lentamente trempang. Bij kwe bus, bij babu camina barco nanta. Para bo llega camina barco nanta. Pabo bij ke barco. Kunanga si controla, pa soba tadrena dem parque nacional. Com douana, com polícia bem a bordo. Tem como que sali, já para perder 3-4 horas para chegar na duiklocatie na Rode Zee. Aqui não, meia hora, bota barra, rondou de isla. Ato que rato Santa Mira, é mapa de Bonaire, inteiro contour, tudo caminho para duik. Você tem ventaja mais grande. Não tá bom posicionar, mas isso não acaba. Na ZN para pink, esse está distanciando e diferenciando. Com tudo ainda que está na blau. Quer dizer, de bom pensar, strategicamente bom poner e nós calcular com a lotaia ainda mais turista para sua nanta queda concentrar dive Bonaire para Turene e proximamente Gilito também traz a câmera lo vai dar que nada que se queda pendente queridos televidentes nós TV informavo com os profissionais com a ajuda de nang team nang holandês de Alemanha inglês tour tá por modo de captar atenção e Bonaire tá queda onde nós temos nang onde nos concorrentes na nos meeste wak. Bonaire. Oké. Nou, dan ben ik wel nieuwsgierig. Dat heb ik wel in Nederland geleerd. Nieuwsgierig te zijn en door te vragen. Je woont in Nederland of werk je voor het eiland, voor een dive resort? Voor wie werk je? Ik werk voor het Bonaire Toeristenbureau. Bonaire Tourism Corporation. En ik woon op Bonaire. En ik ben daar heel trots op. En ik ben trots op het eiland om daar te mogen wonen als Nederlandse. En ik hoop daar heel veel jaren hier het Bonaire, ons eigen mooie eiland, te promoten. In Nederland, aan de Nederlandse toerist. Maar ook zeg maar in het Caribisch, dus op Curaçao, Aruba, Noord-Amerika en Zuid-Amerika. Waar wij ook bezig zijn om Bonaire meer op de kaart te zetten. Oké, we komen elkaar weer tegen. Zeker, hartstikke goed. Masje dankie. Ok, mas danke. In Amotamira, nossa mira e nossa sindicaba, kuta nosso amigo Nandi, oficina de toerisme die Bonaire. Ato we sa, ama bisa mi kasa. Ik heb tegen mevrouw gezegd dat ik eigenlijk in Bonaire wil sterven. Want ik vind Bonaire fantastisch. Zij willen niks van horen, maar zij kent Bonaire niet. En ik ben geen overloper. Ik ben Judy Curaçao, hou van Curaçao.
maar heel veel van Bonaire. Tico Vos, reportage, we snakken naar Houten, ding, duik vaker, duik mas tanto bia, de nos awanang, de Reino, pero también Bonaire of Curaçao. Sagra tukos voor die Bonaire, nós vamos voor Aruba, então Giovanni também para pequeno nena, também que um paricos, nós um paricos super interessante para nós. Okay, bom, movendo de beurs die duik aqui na Houten, nós sabemos dalding Aruba, One Happy Island. Tisho, bom tarde. Como custa ba indo de beurs no momento aqui? Bom tarde. Beurs está indo hobby bom. Ayer nós temos bastante gente a bem ribanos, a o trobe nós está hobby druk. Mas papi hobby colega comparar com a passar a beurs que também. Kiko Aruba pode oferecer a turista não outro for de outra isla não. Bom, se é uma pergunta como está também de hobby visitante, cada isla tem uma coisa de oferecer. O que Aruba está especializado mesmo em jeta wreck diving. Nós temos hobby wrack diante, naufrágio diante costa, nós temos como Jazz, Jesum, e essa é outra isla tem menos. E nós temos naufrágio mais grande do Caribe, que é Antilla, que é um barco de mais ou menos 160 metros largo e é somente 20 metros fundo, que a gente está generando comissão dive por dive. E mirando a competência que tem entre Aruba, Curaçao, Sint Maarten e outras islas e também internacionalmente de maneira Egipto que sei não, com Aruba da posicionar somente no momento aqui. Aruba nós está por apresentar-nos mesmo como uma isla de alternativa. Obviamente uma isla de Bonaire tem hobby mais possibilidade para gente dive. Mas com Aruba nós está na Aruba tem a combinação de fazer beach vakantie, nós temos entertainment in de isla, nightlife, um pouco mais uitgebreid com a Bonaire, que men op ons bijzonder busca dive e algo mais, Aruba lotou uma isla que oferecer um pouco mais. Okay. Ano passado Aruba começar com outra maneira para introduzir o mês na buyback na loco bio e com essa a seguir desenvolver o mês no momento aqui. A ideia inicial da Tataku mundialmente é generalmente é mesmo uma imagem, é mesmo um logo. Para aí passar nós temos situação ainda com o país Latinoamérica, para com outro coisa, aunque Cataruba portava não reconhecer. O logo novo agora implementado mundialmente, que não é botar na New York, botar na Curaçao, botar na São Paulo, botar na Holanda, botar com o mesmo logo e o slogan One Happy Island, nós mantenemos o slogan aí tem vários anos acaba e hope ainda conhecer, hope turista, que tá repeaters, que tá bem Aruba ano atrás de ano, tá echt hope conhecer com o slogan aí. E tá testa tá ribanons número auto, Aruba One Happy Island, que nós por bem defo. Okay, e visitando não copia se tá buscando a bolsa que não tá somente holandês ou buscando ainda não também internacionalmente com bem especial para bolsa que não na Holanda. Me calcular 90% de holandês, aunque há um par de gente de België, que querem andar cruzar a grens, que basta cerca, para vir buscar informação, mas é parte mais grande de holandês. Ok, que mais Aruba por mostra-nos, mirando a plaatje na bonita parte para trás, e minha mensagem também de Contiki Beach, que sei não, que mais tem? Explica, não gosta de programa, que Aruba por Ja. Na Aruba nós estamos oferecendo diferentes eventos também. Nós temos calendário de eventos. Ano passado nós começamos um evento novo, o International Film Festival, com o artista Richard Gere, a visitar Aruba. É semana onde nós estamos apresentando um filme internacional, combinado com after party, com eventos, com workshops para talento local. E aqui nós vamos introduzir evento novo, com a Aruba Fashion Week. Nós vamos draaien rond die fashion, nós vamos atrair hopi desenhador internacional Aruba e também nós vamos combinar com hopi events, cocktail party, fiesta, workshops para talento local, para prensa local e internacional. E isso aí costa com banda de nosso produto normal, nós oferecemos com cada luna. Cada luna nós temos um evento, mas nós estamos em carnaval também escolhe luna largo. Depois nós temos film festival que está em começo de zomer. Nós temos kite e windsurf competition. Nós temos fashion week. E assim, cada luna nós temos outro evento. Nós temos Green Village também em zomer com uma banda com DJ de full região de Caribe também Aruba. E assim, nós por entertain nos gente local e nos turistas cada luna com outro tipo de evento. Ok, gosto não, hobby bonita que vai tomar lugar. A câmera tipo, bisa ene nang di kong nanding bing Aruba e nós corre para outra isla.
Bom, se você vir Aruba, Aruba é uma isla onde não tem stress, não perde tempo, te sinta de bus, de auto, bij die lokale lugar. Tu kosta cerca de outro, tu kosta op manier tu bisa Holanda loopafstand. Eigenlijk we gewoon lubida tu kost en enjoy tour dia. Je krijgt nu de camera voor je. Nodig de mensen uit waarom ze voor Aruba moeten kiezen en niet voor een ander eiland. Het leuke van Aruba is, omdat het zo klein is en zo compact, hoef je eigenlijk niet na te denken over transfers, hoe lang moet het in de bus zitten, hoe lang moet het in de auto zitten. Alles is op 10 minuten afstand en je kan gewoon alle stress van je loslaten. Je kan op het strand liggen, binnen een half uur ben je aan het golfen, binnen een half uur ben je in de spa, binnen een half uur ben je aan het shoppen. Dus gewoon zorgeloos je weekvakantie doorbrengen. Oké, nou, we wensen jullie heel veel succes en we komen ook straks op Aruba om even een kijkje te nemen. Zeker, bedankt. Jullie zijn altijd welkom op Aruba. Dina, wat heeft Egypte de toeristen te bieden qua duikmogelijkheden? Ja, een prachtige onderwaterwereld en een land vol culturele bezienswaardigheden. Het is echt super. Ja. Dive Tour zit daar ook. Wat geven jullie de toeristen? Wat zijn de mogelijkheden? We bieden zowel losse duikcursussen aan als safaris, liverboards. Als ze losse duikcursussen boeken of een safari, kunnen ze daar een hotel bij boeken. Zijn ook allemaal bij ons gevestigd. Alle duikscholen zijn met hotel en het is allemaal prima verzorgd. Ja. Buiten de duik, wat heeft Egypte nog meer te bieden? Ja, natuurlijk de historie van Egypte, de farao's, piramides, alles wat daarbij komt. De mensen, sociale mensen, het eten, het is gewoon een mooi land. Ja. Op dit moment hebben ze wel een probleem. Merken jullie als Dive Tour wat van deze situatie? Daar in het land niet zozeer. Het is natuurlijk rustig op straat en alle toeristen zijn weg. Maar de mensen willen er alles aan doen om toeristen terug te halen. Wel hebben we hier op de beurs een aantal problemen gehad. Ons Nederlandse reclamemateriaal kon niet verzonden worden. Dus ja, dat is natuurlijk erg jammer. We zitten hier zonder materiaal, alleen Engels. Ja. En hoe komt dat het niet verscheept kon worden? Moest hij vanuit Egypte hierheen komen? Ja, we moesten vanuit Egypte hierheen komen en het was niet mogelijk. Ja. Dus de situatie heeft het zo doen komen dat jullie materiaal hier niet aangekomen zijn. Maar desondanks hebben jullie toch mooie folders hier staan. En ik zie even een mooie klein boekje met 15% korting. Ik zie ook dat de mensen ook een soort onderwater motortje mee kunnen nemen om te kunnen diven. Kan je mij iets meer vertellen daarvan? Ja, dat kan. Dat is gewoon een scootertje en dat kunnen ze aanzetten en dan kan je vaart maken onder water. Het is wel voor duikers die wat meer ervaring hebben. Het wordt niet voor beginners gedaan. Maar het is een vorm van technisch duiken en alle mensen die daar interesse in hebben, die kunnen dat natuurlijk gewoon leren. Ja. Wat kost het duiken leren in Egypte? Ja, verschillende prijzen. De prijzen verschillen. Het ligt eraan wat voor cursus je doet natuurlijk. Dat verschilt van laag naar hoog. Maar over het algemeen is Egypte wel vrij goedkoop. Je hebt mij heel veel vertellen over de Rode Zee. Nou, ik zou wel een keertje zelf moeten gaan genieten daar om meer ervaring op te doen. Nou, de camera is ter jouw beschikking. Nodig de kijkers even uit waarom ze naar Egypte moeten komen en zeker in de Rode Zee te gaan duiken. Ja, zeker. Nou, ten eerste, Egypte is een prachtig land. Ten tweede, Dive Tour heeft daar zeker wat bij aan te bieden. We hebben locaties in Hurghada, El Quseir, Marsa Alam en Abu Dabab. Allemaal met hotel en prima voorzieningen. Ook bieden wij verschillende programma's aan, zoals mini-safaris, liverboards. Ook voor kinderen is er duiken beschikbaar. Dus technisch duiken, van beginners tot zwaar gevorderd. Ja, ze kunnen alles vinden bij ons wat ze nodig hebben. En we hopen dat we de mensen snel weer kunnen ontvangen. Ja. Nou, wij van ons TV wensen jullie heel veel succes en we zullen jullie zeker volgen. En als ik een keertje in Egypte ben, zal ik zeker even van komen genieten. Ja, hartstikke fijn. Bedankt. Oké. Eu televidentes, PADI é sistema universalmente conhecido, pero não sabe também que tem outro sistema na caminha de uma forma dinâmica, onde assim pessoas que estão interessadas em duik, zien aan duik. IDD está dinam, Instructor Dive Development. Nós estamos junto com Henk. Henk, we deden daar een beetje sarcastisch van, zijn jullie de concurrent van PADI? Ja. Maar help ons begrijpen wat IDD inhoudt, hoe jullie werken en hoe jullie de mensen de technieken om onder water
in leven te blijven en te genieten, hoe jullie dat uitwerken. Oké. Nou ja, wat IDD staat voor Instructor Dive Development. Wij hebben natuurlijk standards, zoals iedere organisatie heeft. En onze standards wijken we waarschijnlijk iets af dan die van PADI. De opleidingsniveau is eigenlijk hetzelfde. Het opleiden van open water is volgens de modules. Wij zullen een module er meer in hebben als wat PADI waarschijnlijk in zijn standards heeft. En daarna lopen ze eigenlijk wel gelijk. Dus open water is bijna gelijk en daarna komt er de verschillen? Ja, daarna komen de verschillen. Dat zie je in de advanced opleiding. In de advanced opleiding zijn bij ons 4 specials die gegeven moeten worden. Dat is natuurlijke navigatie met kompasnavigatie, diepduiken, natuurlijke navigatie, nachtduiken. Daarbij zit het opsporen en bergen. En dat is verplicht? Dat is verplicht, daar worden ze op getoetst en daar krijgen ze ook dan hun brevet op. En het totaal aantal duik is? Nou, dat is in modules. De duiken hebben we niet in duiken gedaan, maar in modules. We hebben er 8 modules voor en dat ligt aan de instructeur hoeveel modules die daar en hoe de instructeur naar de cursisten werkt en hoe de cursisten de modules verwerkt. En je moet altijd open zee? Het moet altijd in open zee. Het kan niet in een zwembad. Nee, totaal niet. Nee, het gebeurt wel eens, maar dat kan bij IDD niet. Alles is in het open water. Want je hebt met weersomstandigheden te maken, et cetera. Waar zitten jullie in de wereld? We zitten op Curaçao, Caribisch gebied. In Duitsland, België, Dominicaanse Republiek, Rusland, België, Duitsland. Dus we zitten toch wel... Je zit op mijn lieve Curaçao, vertel. Ja, Curaçao is toch natuurlijk het heerlijke eiland, hè? Je gaat naar Curaçao omdat je ervan houdt. Echt, super. Ja? En waar zitten jullie precies in Curaçao? Op Curaçao hebben we verschillende locaties. We hebben Martakoosje, op weg naar Westpunt. Daar zit RG Divers, zitten daar. We hebben Aquarius zitten, die zitten in Zeelandia. We hebben Daniels. Oh, jullie zitten op goede locaties? Ja, leuke locaties. En is het lekker happy hour? Heel lekker happy hour. Het is altijd lekker hier op Curaçao happy hour te vieren. Helemaal super. Dus op Curaçao, als je de markt op Curaçao bekijkt, hebben jullie veel walk-ins? Mensen die opnieuw beginnen of helemaal nieuw duiken beginnen? Ja, er zijn op Curaçao toch heel veel mensen die hun open water brevet herhalen. Dan terugkomen naar Nederland en dan hun advanced hier halen. Of zeggen van, hé, we gaan nog een keer een weekje naar Curaçao. We halen daar onze advanced opleiding. En daar maakt het geen verschil, hè? Want als iemand begint, maakt het niks uit of je met IDD of PADI begint. Nee, het beginsituatie maakt niks uit. De beginsituatie ligt ook aan de duikscholen, duikinstructeurs, hoe hun met hun standards omgaan. Als hun de standards goed lezen, dan heb je ook een goede opleiding. Dat betekent ook als je je goed in de markt positioneert, dat je de klant krijgt? Ja, zonder meer. Altijd vrolijk zijn. Ja. Altijd vrolijk zijn. En Dominicaanse Republiek. Wauw. Ja, dat is ook zo'n moeilijk eiland. Met duiken is natuurlijk niet zo mooi als op Curaçao. Maar ja, goed, daar zit er ook duikscholen en die doen het ook van open waters en advanced, hoofdzakelijk wat daar gedraaid wordt. Ja, en net als je in het winter heb je de après-ski. De après-duik is fantastisch in Santo Domingo. Ja, dat is beter daar als dat wat we hier in Nederland doen. Hè? Of in het bergmeer duiken of ijsduiken, dat doen we ook wel en dan kunnen we dat natuurlijk wel doen. Oké, je krijgt een fantastische kant, Henk, om de mensen uit te nodigen om met jullie kennis te maken en via jullie deze techniek om de wereld te bewonderen, maar onder water te verkennen. Ja, ik zou zeggen, IDD staat voor goede opleidingen. Het staat voor natuurvriendelijke opleidingen. We hebben ook Peace on Riff, beschermde natuur. En dat hebben we gewoon nodig. Ik zou zeggen, kom naar IDD, heb je een gedegen opleiding. Kijk op onze website takethechallenge.nl of iddworld.com. Ok, fantástico. Então vamos começar, querido televidente. Então na Curaçao e Santo Domingo, 2 lugares com me estima Curaçao, want ik ben op Curaçao geboren, ik hou van Curaçao, maar ik hou ook heel veel van de Dominicaanse Republiek. Ja, oké. Helemaal super. En je kan weten waarom. Ja. Gaan we niet vertellen, hè? Nee. Gaan we niet vertellen. Santo Domingo tem lugares, Santo Domingo é um carinhoso, agradável, douche en tot in douche lugar para nós gozar. En nou Henk, hartelijk bedankt. Dankjewel. Ga je goed, hè? Dank je. Hey, tot ziens. Tot ziens. Querido televidentes, cosa más. IDD, PADI of IDD, queda pendiente.
ze allemaal, maar dan moet je natuurlijk ondervinden. Dat is gewoon eerlijke service. Beusja dealen, prachtig merk, daar zijn we heel groots in. We geven goede adviezen, eerlijke adviezen. En bij ons is gewoon alles te verkrijgen.